Dames en heren. Was het hard genoeg of niet? Ja, hè? Welkom bij het 25e Sportgala Venray Regio. Wij hebben in de gemeente Venray zo ontzettend veel goede sporters, uitstekende sporters op lokaal niveau, provinciaal niveau, landelijk niveau, Europees niveau, wereldniveau en zelfs op Olympisch niveau. U ziet hier allerlei foto's daarvan. Prijswinnaars, enkele die hebben wij gelukkig bij ons in de zaal en die wilde ik toch wel even naar voren halen. In die tijd op heel hoog niveau, je ziet het hier ook, was het handboogschieten heel goed. Ja, Peter die komt straks misschien nog. Ik wilde graag als eerste eventjes naar boven halen de sportman van het jaar destijds, Ron van der Hof. Ron is aanwezig. En gelijk halen wij dan maar Wendy ook naar boven, hè? Wendy van Ul, die was de sportvrouw van het jaar toen. Allemaal handboogschutters in de tijd, was heel goed. Dag Wendy, alles goed? Goed zo, gelukkig. We hebben nog iemand die destijds een prijs heeft gewonnen. Dat was een waarderingsprijs. Dat ging altijd wel leuk, maar daar kom ik straks verder in mijn presentatie nog wel even op terug. Dat was Matt van der Bekerom, die was scheidsrechter inderdaad voor het zaalvoetbal. Matt, kom er ook even bij. Jij was ook een van de prijswinnaars destijds. Ja, moet je wel weer. Maar nou was je voorbereid zeker, of niet? Ja, toen niet, hè? Nee, ik ga even naar Matt toe, want hij was toen helemaal verrast. Hij zegt, als ik dat nou geweten had, had ik iets anders aangetrokken, toch? Ja, zeker. Want als je de foto ziet met een spijkerbroek en een truitje, nee, ik schaam me kapot. Nou, zo waren er veel meer destijds. Zo, hier zitten trouwens vandaag ook een in de zaal, die weet ook van niks. Maar ja... Ja, laat me maar verrassen. We laten ons verrassen. Wat heb jij trouwens gedaan nadat je de sportprijs destijds hebt gewonnen in 1996? Toen was je druk bezig met het zaalvoetbal. Hoe zag de carrière eruit? Ja, ik ben in 1996 naar het wereldkampioenschap geweest in Spanje, zaalvoetbal. In 1999 heb ik de finale van het EK gefloten in Spanje. En in 2000 nog een keer het WK in Guatemala. Ja, we hebben hier een... Dat is een van de redenen waarom Henk Schel zegt, we doen eigenlijk helemaal niks met die supersporters die wij hier in de gemeente Venray hebben en hadden. En wat doe je nu nog? Ik ben inmiddels gepensioneerd bij de politie en ik ga lekker 's middags de medicijnen rondbrengen voor een apotheek. Maar sporten doe je ook nog, hè? Al is maar in de sportschool. Heel weinig, maar 2 keer in de week probeer ik dat bij te houden, ja. Ja, ik zie je af en toe, ik zag je af en toe. Ron, hoe zag jouw sportcarrière? Ik weet bepaalde dingen omdat ik de krant natuurlijk lees en Pelemaas ook lees, maar sinds 96, wat heb je toen allemaal uitgesproken? Op sportgebied, hè? Ja, op sportgebied. Nou, ik ben zelf sporter geweest tot 2009. Ik ben in 2009 gestopt met boogschieten, althans professioneel gezien met boogschieten. Een paar keer deze prijs mogen winnen hier, dus, dat is heel mooi. Het beeldje zal ik straks ook langskomen, ja, dat heb ik thuis ook nog. Ik ben naar de hele wereld over gereisd, dus ik hoorde Guatemala langskomen. Ja, ik heb de hele wereld ongeveer gezien. Ik heb altijd voor de grap gemaakt van ik ken de hele wereld, maar IJsselstein moest ik nog ontdekken. Dus toen ik ben gestopt met sport ben ik daarmee begonnen. En ik heb ook 13 jaar ben ik nu coach geweest. Bondscoach van de Nederlandse handboogsport. En daar ben ik afgelopen jaar mee gestopt. Kijk eens aan, zo is het. Op landelijk niveau zijn onze mensen ook druk bezig geweest. Jij bent nog even kunnen nadenken. Hè? Want ik ga jou gewoon hetzelfde zeggen. Wat heb je op sportgebied de laatste tijd nog gedaan? Of sinds die tijd eigenlijk? Ik denk nog een aantal jaren actief geweest binnen het Nederlands team. En toen geprobeerd in ieder geval de overstap te maken naar de senioren. Dat is helaas dan niet zo gelopen zoals gehoopt, zeg maar. Dus ik ben op een gegeven moment ook wel de sport wat minder gaan doen. Zelfs ook een jaar of 10, 11 gestopt. En ja, eigenlijk sinds kort, omdat onze zoon zelf ook het handboogschieten wilde gaan proberen. Ja, zo nu en dan weer het op aan het pakken eigenlijk. Zo'n lief aan het coachen? Ja, zover als dat te doen is, ja. En dat accepteert hij?
Nou ja, weet je. Zeg maar niks. Ja. Oké, mensen, dit zijn de sporters van het allereerste uur. Ik trouwens als presentator ook, want ik heb mezelf niet eens voorgesteld. Ik ben Rijn Wortelboer en ik heb de eerste 8 sportgala's mogen presenteren. Tot en met 2003 was het, geloof ik, destijds. Dames en heren, bedankt. Ik geloof dat jullie nog... Oh, kijk eens even. Jullie krijgen een mooie roos. Een bloemetje. Oké, hartelijk dank. We zien jullie straks nog. Vrijwilligers die zijn een onmisbare steunpilaar voor iedere sportvereniging, maar ook een uitstervend ras. Steeds meer clubs hebben moeite om vrijwilligers op de been te krijgen. Vrijwilligers zijn gouden handjes die je moet koesteren. Doet de club waar de vrijwilliger van het jaar 2022 van de gemeente Venray zich voor inzet. Dat doet hij of zij al decennia lang. Binnen de vereniging heeft deze persoon zelf gesport, zelf getraind, meerdere bestuursfuncties vervuld en is nog steeds actief. Wat hij of zij precies allemaal gedaan heeft en nog steeds doet, horen we zo meteen zelf vanuit haar mond. Is er trouwens iemand die zich in dit profiel een klein beetje herkent? De dame waar ik het over heb, die korfbalt, of heeft gekorfbald, bij Oranje-Wit. Ja, zijn we alweer iets verder? Ze doet dit al heel lang, bijna 50 jaar. Kan jij niet zijn, hè? Nee. Zijn jullie wel van Oranje-Wit, of niet? Ja, zie je wel. Dus ik zat niet al te ver mis. Weet de dame het nu ondertussen al? Voelt ze al wat, of niet? Ja? Maria Nabben. Wil je even naar voren komen? Hallo, had je hem al gelijk door of nog niet? Nee, maar ik ben hier heel slecht in. Volgens mij hebben we geen microfoon nodig. Wat heb je allemaal gedaan hoofdzakelijk bij Oranje-Wit, hè? Dat is, voor de mensen die het niet weten, dat is de korfbalvereniging van Leunen. En Veulen en Heide. En Venray en omstreken, zullen we het zo zeggen. Ja, wij zijn in januari 1973 opgericht en daar was ik toevallig bij. En, ik ben er nog bij. Ik ben het niet hoor, je hoeft niet weg te lopen. Nee, weet ik, maar ik ben hier heel slecht in. Ik sta niet zo graag in de schijnwerpers, maar ja, ik heb toevallig dan met u een sportgala meegemaakt, alleen ken ik uw gezicht niet meer. In 2000 was ik met het Oranje-Wit B1, waren we Nederlands kampioen geworden en toen waren we toevallig ook genomineerd als, ik denk als sportploeg van het jaar. En die meiden waren toen 15 en dat was gewoon een hele belevenis. In de Schouwburg hadden we allemaal oranje, hoe heette die dingen nou, boa's. Waar we ons spoor achterlieten, want we hadden al hele goede kopen natuurlijk. En daar liepen allemaal van die oranje veertjes, die lag in de hele Schouwburg, lagen die. Dus ja, dat was wel een hele belevenis voor die meiden. En natuurlijk ook voor mij als dat genomineerd worden. Ja, dat is een van de hoogtepunten geweest inderdaad van... Ja, niet mijn actieve carrière, die was niet zo geweldig. Want ik was eigenlijk alleen maar goed onder die korf een beetje vangen en aangooien. Want ja, daar heb je de lengte voor mee. De snelheid heb ik nooit gehad. Misschien wel het inzicht, maar niet die kwaliteiten kwam ik wel tekort. Maar je doet ook aan opleidingen bij Oranje-Wit. Nu, ja, eigenlijk al weet ik niet hoe lang, de jeugdscheidsrechters begeleiden tijdens hun fluiten van wedstrijden op zaterdag. Bij Oranje-Wit is het zo, als je geen team traint of coacht, dan ben je verplicht om een x aantal wedstrijden te fluiten tijdens het seizoen in op het veld en in de zaal. En meiden die beginnen met de 16 en dat is gewoon, ja, word je een beetje in het diepe gegooid. En die krijgen dan meestal begeleiding van iemand, niet alleen ik doe dat, maar er zijn meer dames die dat doen.
En zoals wij het een beetje ervaren, vinden ze dat heel fijn. Want dan hebben ze toch altijd iemand achter de hand die hun een beetje de tips geeft. En van tevoren even met de tegenstander al doorspreekt van ja, luister, ze is nieuw, ze doet het voor de eerste keer en zo. En dan zie je toch ook meestal wel, nadat ze op het begin zenuwachtig zijn, dat het later eigenlijk wel meevalt. En de spelregels kennen ze al, dat scheelt al een stuk, hè? Omdat ze zelf al gespeeld hebben. Ja, de meesten kennen de spelregels inderdaad redelijk goed, ja. Oké, ik ga jou niet lang hier ophouden. Volgens mij komt er een prijsje voor jou aan. Die gaat... die mag ik zelf uitreiken, zie ik hier. Nou, jij kent Truus, dus laat Truus het eigenlijk maar doen. Hè? Ja, jullie kennen elkaar heel goed. Ja, toevallig pas geleden nog een keer gezien, ja. Maar dat was wel even heel lang geleden, ja, inderdaad. Ja, klopt. Truus heeft bij mijn team, of ja, ik heb bij Truus in het team, ik wou wel net hoe je het wil zeggen. In de 80 jaar, denk ik, ja, precies. Je wou nog even wat zeggen, hè? Tegen Ja, nou, ik vind het heel fijn dat jij de vrijwilligster van het jaar bent. Ik heb samen met Wies dat bekonkeld. Dus van harte proficiat, Maria. Ja, dankjewel. Oké, van harte gefeliciteerd. Gaat dat lukken, trappetje af? De trainer-coach maken we normaliter vooraf altijd bekend, maar dit jaar niet. Dit jaar verrassen we ook een trainer-coach met de prijs. En Truus die gaat ons eventjes bekendmaken wie de trainer-coach van dit jaar is, van het 25e Sportgala Venray Regio. Iedere dag zetten trainers en coaches van teams en individuele sporters in Venray zich in om het beste uit hun ploeg of atleet te halen. Soms slaagt een trainer erin om een hele bijzondere prestatie te realiseren. De trainer-coach van het jaar 2022 van de gemeente Venray heeft dat ook gedaan. Hij schreef historie met zijn team en de jury van Sportgala Venray wil hem daarvoor eren. De trainer-coach van het jaar 2022 van de gemeente Venray is Otto Hubrechtse. Otto promoveerde met de korfbaldames van Oranje-Wit naar de topklasse. Een primeur. De korfbalploeg uit Leunen komt voor het eerst in de historie uit in de topklasse, het hoogste niveau. En dan wil ik graag Gijs Lane naar voren halen om de prijs in ontvangst te nemen. Gijs, welkom. Je krijgt zo de prijs uitgereikt. Wat weet je te vertellen over deze coach? Ja, het is een prestatiespreker voor zich, denk ik. Ik denk dat dat alles vertelt over deze coach. Wat die man uit het team heeft weten te halen, ja, dat is fantastisch. Oké. Ja, ik ken hem niet, dus jij moet hem goed kennen, anders dan... Volgens mij, dat weet ik niet. Nee, ik als bestuurder ken ik hem niet per se heel goed, maar ik zie wel wat hij presteert, ik hoor wat hij presteert. Dus ja, weet je, dat vertelt het verhaal van Otto in dit geval. Oké. Je krijgt de prijs overhandigd van Truus. Dankjewel namens Otto. Graag gedaan. De volgende keer zal ik een pak aandoen. Nee, dan moet je tegen Otto zeggen dat hij niet ziek mag worden. De verenigingsprijs. Deze prijs heeft trouwens een nieuwe invulling gekregen. Voorheen heette het de Breedte Sportprijs. Nu is het de prijs geworden voor de vereniging met een bijzonder initiatief. Er zijn 3 genomineerden. Heeft al in de pers gestaan, dus u weet al wie dat zijn.
korfbalvereniging Oranje-Wit. En dat was dan vanwege het oprichten van de G-afdeling. De Mixed Hobbyclub Venray, voor haar accommodatie beschikbaar te stellen voor andere verenigingen in de coronaperiode. En de samenwerking met opzetten van Sportstuif. En SV United, die hebben kleding ingezameld voor het COA, voor de asielzoekers. En die hebben een wedstrijd georganiseerd tegen de vluchtelingen. Graag 1 of 2 vertegenwoordigers van de verenigingen hier. En die kunnen dan eventjes tegen mij of aan de rest van de zaal vertellen waarom en hoe ze dat allemaal aangepakt hebben. Dus iemand van de korfbalvereniging Oranje-Wit, nou dat kan niet moeilijk zijn, er zijn er genoeg. Iemand van de Mixed Hockeyclub Venray en iemand van SV United. We gaan hier beginnen. En u bent van? SV United. De COA. Ja, dat klopt. Vertel er eens wat over hoe dat zo allemaal gegaan is. Nou goed, er kwam een oproep om iets te organiseren voor de vluchtelingen. En we hebben binnen het bestuur erover gehad en dat was meteen ook van, ja, wij gaan een wedstrijd organiseren. Fenne Smits heeft ook meteen gezegd van, de selectie gaat die wedstrijd doen tegen de vluchtelingen. Daarnaast, we hoorden dus dat ze echt helemaal niks hebben. Geen schoenen, geen kleding, helemaal niks. Alleen wat ze dus zelf bij zich hebben, dat was alles wat ze hadden. Dus we hebben gezegd van, wij zorgen ook dat ze kleding krijgen en schoenen krijgen om die wedstrijd te kunnen voetballen. En we hebben ze ook beschikbaar gesteld voor hen, zodat ze daar daarna ook nog lekker profijt van konden hebben. Helemaal goed. Fantastisch initiatief van SV United. Een zeer goede avond. Van wie zijn jullie? De hockeyclub Venray vertegenwoordigen wij, ja. Hoe is het zo gekomen om jullie prachtige nieuwe accommodatie trouwens beschikbaar te stellen tijdens de coronaperiode? Ja, dat zegt u trouwens goed. We hebben een prachtige accommodatie. Daar zijn we bijzonder mee geholpen door de gemeente, dat moeten we er direct bij zeggen. Heeft ook ons wel een paar rotcenten gekost, maar goed, dat hadden we er graag voor over. Maar in die coronatijd, toen kwam inderdaad de handbalvereniging, die kon het niet binnensporten, want dat was vanwege corona niet zo handig. Ja, en toen was voor ons geen enkel probleem. We hebben daar een prachtig veld liggen waar zij graag gebruik van wilden maken. Nou goed, dat was een inkopje zit er nu ook, dat hebben we graag gedaan. En we hebben ook nog zo'n club, Jan. De dansschool is geweest bij ons. Dansschool Venray. Dan de sportcentrum. De zaal, voetbalverenigingen. Dus al die clubs waren van harte welkom op ons complex. Fantastisch initiatief destijds. Bedankt namens alle sporters. We gaan dus even naar deze kant. Nou, dat kan dan niet missen, dat is Oranje-Wit. Jullie hebben een prachtige afdeling opgericht. Ja, wij hebben een G-team opgericht. Dat idee is eigenlijk in 2020 van de grond gekomen. Het werd op tafel gegooid en we zijn met een clubje van 4 dames aan de slag gegaan. Van het een kwam het ander. We zijn in gesprek gegaan met de gemeente, met de club van hoe gaan we dit aanpakken. En zijn we in 2021 met een 4-tal sporters een team opgestart, waarvan Luca er 1 is. De anderen zitten er ook gezellig bij. Nu sporten we iedere om de week, zeg maar. 1 keer in de 2 weken sporten we. Een deel daarvan is korfbal en de rest is eigenlijk gericht op bewegen en samen plezier maken vooral. En wat doet Luca? Korfbal? Leuk. En wat dan wel? Gewoon leuk sporten, wat doe je allemaal? Samen goed bewegen. Tikkertje. Vind je leuk om te doen? Ja. Tikkertje en wat nog meer? Samen bewegen. Samen bewegen, dat is heel belangrijk hè? En fijn. Is wel fijn. Ja, is wel fijn, heel goed. Fantastisch initiatief. Onze voormalige voorzitter, Mark van Bracht, die gaat jullie prachtige mooie prijzen uitreiken. Er is 1 prijswinnaar, want dit zijn allemaal... jullie krijgen allemaal wel wat hoor, dus...
Nee. Mark die gaat vertellen wie de prijs gewonnen heeft. Goedenavond allemaal. Deze fantastische prijs die kan maar uitgereikt worden natuurlijk aan één van deze 3. En de prijs gaat dit jaar naar MHCV, excuses. Ja, zeker. Deze prijs wordt trouwens aangeboden door Venray Beweegt in samenwerking met fruitbedrijf uit Volen. Kijk, en daar kan je ook zien. Mark, bedankt. De prijs trouwens voor de trainer-coach van het jaar, want dat had ik nog niet vermeld, die werd ons aangeboden door de Uitmarkt. Heren, alvast bedankt. Ik blijf met deze dame nog even op het podium staan. Tjus. Ja, ik heb nou even wat meer met vrouwen dan met mannen, sorry hoor. Ze wilde nog een oproepje doen. Ja, ze wilde nog een oproepje doen. Ik zal het niet te lang maken. Maar als we hier dan toch staan, dan wil ik graag van de gelegenheid gebruik maken. Dat als je iemand kent, jong, oud, geeft niks, die meer wil bewegen en bij ons zich wil aansluiten, dan zegt het voort en altijd kan er een keer meegetraind worden. Dus voor gegevens die staan op de website van Oranje Wit. Je ziet hoe belangrijk het is. Zo staat helemaal te glimlachen hier, hè? Het lukt. Dan hebben we het eerste blokje erop zitten. Dan wil ik graag het woord geven aan mijn collega-presentator van het verleden ook, Geert Kramer. Dankjewel, Rijn. Ja, zo woon je in een dorp als IJsselstein en dan word je gevraagd van de dorpsraad om eens even te jureren. Want zo ging dat dus vroeger, zoals Rijn vertelde. Uit elk dorp zat wel iemand in de jury die even mee ging bekijken wie gaat nou die prijzen winnen in Venray. Wat mij wel deugd deed is wat ook op zoek gingen naar de G-sporter. In dit geval de sporter met een beperking. En in dit geval mag ik daarvoor naar voren roepen, iemand die een paar jaar geleden ook al hier stond. En ik moet eerlijk zeggen, ik heb vanmiddag ontzettend zitten oefenen met zijn naam. Maar hij heet Ifani en de achternaam hoor je dadelijk. Ifani, mag ik jou naar voren roepen? Ifani, ja, ik zie hier een naam, Okiyofor. Okiyofor. Ik was je bijna voor. Ifani, ik heb begrepen dat jij al een paar jaar geleden op het podium stond. Ja, toen was ik er niet bij, maar toen had je ook een mooie prijs gewonnen, hè? Klopt. En ik ben afgelopen jaar naar Frankrijk geweest. En ik ben voor de derde keer Frans kampioen geworden. En toen had ik ook een paar kleine wedstrijden gedaan, hier in Nederland en in Duitsland. En daarbij doe ik ook selectietraining voor de Global Game in Vichy. En daarbij doe ik ook scheidsrechteren. Want ik hoop dat ik volgend jaar 2023 mijn diploma ga halen, de derde diploma. En dat ik mijn tweede dan ga halen. Kijk eens. Hey. En dan Frans kampioen, hè? Frans kampioen. Ja. Ja, want ik las dat zo. En ik ging met de selectie ging je op pad. En dan 2 mensen die van de Nederlandse strijden. Maar jij van Frankrijk, hè? Wie? Ja. Oei. We gaan jou een mooie prijs uitreiken natuurlijk, want die heb je verdiend. En ik vind het geweldig en ik wil daarvoor ook naar voren roepen de wethouder Martin Leenders. Meneer Leenders, of mag ik Martin zeggen?
Martin, ja, wij kennen elkaar heel oppervlakkig een beetje, maar ik weet dat ik een vraag heb in mijn geheugen zitten. Want een paar weken geleden werd ik gevraagd om nog eens even op het podium te komen van de Sportgala. In 96 begonnen en ik ben ergens in 2002 of 2003 erin gerold. Het is zo verdomd belangrijk, en ik weet ook vanuit jouw vorige professie, dat we vrijwilligers hebben. Hè? Die vrijwilligers die moeten er blijven, anders is zo'n gala met zo'n mensen die dat al zo lang organiseren. Een oproep van jou dus inderdaad voor vrijwilligers, ook voor de Sportgala. Ja, absoluut. Ja, als je het hebt over verrassing is dit er een. Jazeker, want een sportgala als dit kun je niet organiseren zonder heel veel vrijwilligers. En ik begreep net van Maurice Ambaum, dat duurt niet het hele jaar. Je bent niet het hele jaar bezig met vergaderen. Dat is de laatste helft van het jaar zijn een aantal vergaderingen met goede nominaties. Dus heel veel werk is dat niet. Met alle respect overigens voor het werk wat jullie doen hoor. Maar als ik het te moeilijk maak, dan komt er niemand. Dat weet ik dan uit ervaring. Dus ik zou u eigenlijk willen vragen, als u na vanavond geïnspireerd bent en u denkt dat sportgala, dat kan ik mee vormgeven, meld u dan straks even bij Maurice of bij jou. Dan kunnen we ook volgend jaar samen met de gemeente Venray een prachtig sportgala neerzetten. Want alle vrijwilligers van dit moment, ja, die stoppen ermee. Niet omdat het niet leuk is, maar omdat het geweldig leuk is. Maar ze ook graag een keer een stokje willen overdragen. Dus een oproep van mij, meld u alstublieft na afloop. En dan kunnen we ook volgend jaar een mooi sportgala neerzetten. Ja, dat is een hele mooie oproep, Martin. Want we hebben het al gehoord, hè? Je hebt het dorpsregionaal, je hebt het provinciaal, je hebt het landelijk, je hebt het Europees. En dan heb je het nog Olympisch. Ja, wat kun je nog meer willen wensen in Venray? Zo'n mooi plaatje neer te zetten met de Venrayse sporters. Dank je voor die oproep. En ik geef je nu de microfoon om deze heer naast jou even te gaan huldigen en feliciteren. Ja, ik moest oefenen op je voornaam. Ifiani, hè? Ifani, ja. Nou. Ifani, het werd net al gezegd, je bent Frans kampioen geworden. Een bijzondere prestatie. Daarmee wil ik je feliciteren. En in het verleden was het te doen gebruikelijk dat de winnaar van deze prijs een lunch kreeg met de wethouder. Nou, uiteraard ben je van harte uitgenodigd. Maar ik geef je ook een prijs waar je echt iets aan hebt. Een cadeaubon van Sport 2000. Hartstikke bedankt. Alsjeblieft. Dankjewel, wethouder. En ik begrijp dus dat als er inderdaad mensen zijn, dan kunnen ze zich melden. En dan waar je dan kan helpen, het sportgala voor bestaan, ga je helpen. Jazeker, zeg ik toe. Ja. Dankjewel. Martin Leenders, dankjewel. Goed, we gaan verder met het volgende onderdeel. Het volgende onderdeel gaan we naar het sporttalent. Sporttalent Venray. En daarvoor hebben we de mensen die dit allemaal voorbereid hebben, want er gaan uren in zitten hoor. En dat zijn er een aantal die zijn wekenlang bezig geweest. We hebben het uitgezocht, maar ik roep ze even achtereenvolgens naar boven. Finn Rossen uit Blitterswijk volgens mij. Ja, ja. Zo, dat is er één. Dan hebben we Mees Rutgering, een tennistalent uit Venray. Kom erbij, Mees. Hallo. Ja, ik heb wel wat in de hand, dus ik moet even kijken. De derde kandidaat is het Gaber Friesen. Een bridge, Gaber Friesen. Bridge, jeugd in de viertallen. NK Bridge. En tenslotte de vierde, en die mag naar boven. Dat heeft weer te maken met het handboogschieten. Jessie van den Munkhoff. Deelname EK Lille. Ja, ik heb nog helemaal moeten gaan zitten studeren vanmiddag. Ook nog even goed kijken wie heb ik wel allemaal bij me staan en zo en dit en dat. Maar ik ga heel even aan die kant beginnen. Vind je dat niet erg vind? Nee, hè? Nee. Ja, denksport. Schaken, dammen, bridgen. Kun jij even gewoon even in het kort uitleggen wat bridgen is?
Heel simpel. Je speelt in een paren van 2 tegen 2. Dan heb je 2 fases. In de eerste ga je afspreken hoeveel slagen je gaat halen en waarin. En dan in de tweede fase probeer je dit aantal slagen te halen of de tegenstanders probeert te voorkomen. En dan afhankelijk van hoe de andere mensen het doen, krijg of verlies je punten. En aan het einde van de dag moet je de meeste punten hebben. Nou, zo simpel is het. Nee, ik heb wel vaker, ook bij zo'n bridge-toernooi, wel eens gaan kijken. En dan denk ik bij mijn eigen... Nou, ik ben niet zo'n sporter, maar denken... ik vind het een hele moeilijke sport. Maar je hebt een vast maatje, hè? Ja, ik heb Jorren. Die kon het jammer genoeg vanavond niet maken. Maar daar ben ik 8 jaar mee begonnen als eerste vaste partner. En in tegenstelling tot de meeste andere jeugdparen ben ik daar nog steeds mee bezig. Want hoe oud ben je? Ik ben nu 18. 18 jaar. En mag je dan nog bij de jeugd door blijven gaan? Of gaat dat ook over? Bridge is een beetje een aparte sport. Je hebt meerdere categorieën. De onder 16, de onder 21 en dan de heilige graal onder 26. En tegenwoordig hebben ze er ook nog de onder 31 aan toegevoegd. Dus jeugd kan je lang blijven. Ja, inderdaad. Want ik las iets van die 31 of zo bij een van die laatste toernooien. Zilver gewonnen, leg het even uit. Waar was dat? Dat was het EK in 2022, dat was in Veldhoven gehouden. En het Nederlandse team was er inderdaad goed en die hebben zilver binnengehaald. Dat is een heel applaus waard. En dat is ook de reden waarom jij hier staat natuurlijk. Nee. Niet? Nee, ik had het bij het Nederlands kampioenschap. Dat was voor het eerste keer alle combinaties samen. En daar heb ik ook zilver gehaald. En een onder 31 team wat in het EK goed had gedaan, was daar eerste geworden. Oké. Ga ik toch weer heel even voorbij. Eerst die grote. Gabor, kom je even bij mij staan in de lamp hier. Gabor Friese, want als ik het goed gelezen heb, heb jij ook een hele mooie... Je hebt zelfs het tentamen verzet voor vanavond, hè? Hoe heb ik dan de verkeerde? Zit ik helemaal verkeerd te kijken? Oh, dat was jij. Sorry, dan blijf even staan. Jij hebt nog een tentamen verzet. Ja, er waren 2 opties. Eén klas had het van 3 tot 5 en ik had het van 5 tot 7. Dus ik ben met de andere meegedaan. Sorry, ja, ik kende jullie niet, maar nu weet ik in ieder geval wie Gabor is. En dan gaan we eventjes inderdaad naar jou toe. Sorry voor het ongemak, maar ook ik sta hier eigenlijk alleen maar gewoon... We proberen het aan elkaar te praten. Mees, hè? Ja. Mees Rutgering. Tennistalent staat hier. Ja. Hoe lang ben je al aan tennissen? Rond 6, 7 jaar, denk ik. En hoe oud ben je nu? 15. 15. En wat dreef jij naar dat tennissen toe? Had je bepaalde voorbeelden? Ja, Nadal altijd eigenlijk al geweest, maar ja. En toen dacht jij, dat ga ik ook even doen? Ja, ik doe mijn best. Hoe is het afgelopen jaren met jou gegaan? Ja, goed. Op zich, ik speel nu wel best wel toernooien in het buitenland. En ik probeer nog meer te gaan spelen de komende tijd. Ja, want ik had hier staan dat hij er misschien niet is vanwege een wildcard. Wat is dat? Hoe bedoel je? Een wildcard. Wat is dat? Oh, dat je zeg maar gewoon dat het toernooi een kans geeft om het hoofdscherm mee te doen, zeg maar. Gewoon dat je mee kunt doen. Maar jij reist zo van Hongarije, Bulgarije, Roemenië, je reist de hele wereld ook zo'n beetje rond of Europa? Of wat doe je dan? Ja, ik ben nu voornamelijk in Europa. Ik ga in januari naar Amerika. Maar ja, ik ben nu wel gewoon zoveel mogelijk toernooien over de hele wereld te spelen. Ja. Ja, en dat komt dan hier ook uit Venray. Allemaal. Ja, prachtig. Even een applaus inderdaad voor Mees Rutgering. Ja, dan ga ik nu naar Finn. Ja, Finn, we zijn elkaar nooit tegengekomen, maar ik ben ook heel veel op Raceway Venray aanwezig. Wist je dat? Nee. Jij bent er veel geweest, hè? Ja. Want jij hebt daar, wat heb je daar gewonnen? Clubwedstrijd, kampioen en nog veel meer. Ja, dat doe je dan hier op de Raceway in Venray. Ja, inderdaad. Kort, heel veel mensen weten trouwens helemaal niet dat daar ook een kartbaan is, hè? Geen idee. Nee, maar jij wel, want jij weet er meerdere te liggen. Want ik kan ze niet allemaal opnoemen, maar ben je wel eens in Kerpen geweest? Nee, maar dan moeten we nog wel naartoe een keer. Dat was die van Schumi, hè? Schumacher. Ja. En welke nog meer dan? Genk? Ja, Genk, Marienburg, Spa, Oostenrijk, Frankrijk. En Veldhoven. Lanzaard. Ja. Dat zijn al die circuitjes die allemaal afgaan. Want dat Marienburg, dat ligt volgens mij bijna in Frankrijk. Ja, naar Frans. Moet je zeker vroeg opstaan 's morgens? Nee, we gaan meestal een dag ervoor en dan blijven in een hotel overnachten. Oké, dat doe je goed. Want jij hebt natuurlijk de afgelopen jaar ontzettend goed gescoord. Ben je pas nog geopereerd, staat hier. En hoe is het met jou nou? Ja, gaat goed. Soms heb ik nog achter bij mijn oor, bij mijn hechting nog wat jeuk. Oké.
Maar kun je onder het kart ook nog wel doen, hè? Wat jeuken? Of niet? Nee, want ik mag nou ook niet rijden. Ik mag geen druk om me worden. Oké. Ik kan er één... Ik kan geen helm op. Dus tussen 2 wedstrijdseizoenen in hebben we met het ziekenhuis overlegd om het te verschuiven dat het nu gedaan mag worden. Zodat hij dadelijk in januari weer kan starten. Je moet er ook als ouders wel veel voor over hebben. Dat geldt trouwens voor al die ouders, denk ik. Jullie zijn ook al die weekenden onderweg met hem? Ja, en papa is zelf monteur. Dus ja, die heeft ook nog door de week zeg maar heel veel te doen. Ja, want zelf sleutelen, onderhoud, ja. Ja, want daar begint het met karten, hè? Dat zag je wel bij die jongen uit Postels Montfort, hè? Ja, alleen dit is gewoon Finn en niet Max. Nee, maar je gaat wel tot de max, hè? Dat weet ik nog niet. Nee, zijn droom is niet de Formule 1. Niet de Formule 1. Nou ja, niet iedereen kan dat ook. Maar die jongen heeft er ook heel veel voor moeten doen. Nog één vraagje. Want de meeste mensen denken, nou dat doen die jongens even allemaal thuis. Het is een redelijke dure sport, hè? Dat weet ik ook. Maar jij rijdt bij een Belgisch team, hè? Ja, DFK. DFK, weet je wat dat voor staat? De feiterkarting. De feiterkarting. Dus als je wil gaan rijden, dan moet je tegen hem gaan rijden. En DFK, een hele grote jongen uit België. Mooi team, fijn dat je daarin rijdt. Dat je heel veel succes vindt. Ja. Ja. Ja, de laatste, dat gaan we weer terug naar wat eigenlijk allemaal bij het sportgala allemaal mee begonnen. Hè? Met allemaal handboogschieters. Hè? Bij welke vereniging ben je? Bij Ons Genoegen IJsselstein. IJsselstein, dat heb ik vaker gehoord vanavond. Maar wie waren jouw grote voorbeelden, Jessie? Dat weet ik niet heel erg. Ik focus vooral op mezelf. Focus op jezelf. Maar je hebt natuurlijk wel hele grote figuren bij jou. En dat is bijvoorbeeld de bondcoach die dan een paar jaar geleden dus gestopt is. Maar die moeten jou toch wel af en toe ook wat tips komen geven, of niet? Nou, Ron heeft mij nooit getraind. Omdat ook andere bogen schieten. Maar Gerard traint mij wel heel veel. Gerard. Maar als hij een tip heeft voor Ron, mag hij er mee langskomen toch, hè? Mag je zeker. Oké. Hoe was jouw afgelopen jaren, Jessie? Ja, veel wedstrijden. Ook beginnen met het meer in de topsport. En dan ook gelijk in het Nederlands team komen. En naar het EK mogen. Dat is wel heel mooi. Dus komende jaar naar het EK? Ik hoop naar het WK eigenlijk. Naar de WK. Ik zeg dat het EK is geweest, hè? Ja, dat is vorig jaar geweest. Nou, Jessie van de Bunkhoff, boogschutster. Ja. Ja, dan gaan we die prijs uitreiken. En dan wil ik graag voor naar boven even Joep Wievermans. Joep, kom even bij me. Joep. Joep Wievermans, de eerste officiële voorzitter van het sportgala, hè? Ja, dat klopt. Joep, heel even een klein ding, want ik had ook gelezen talenten. Ja, talenten. Jij had ook van die talenten bij jou in de familie, hè? Dat zeggen ze wel, ja. Die hebben goed gevoetbald, hè? Ik heb nooit gevoetbald, maar ik las een John, een Leon en Stef. Allemaal voetballers. En zelfs eentje die tot NEC heeft gehaald, hè? Ja, John. Goed, de prijzen. Ja, dan moet ik even kijken. Truus komt de prijzen, dan mag ik u die overhandigen. Oei. De prijs Sporttalent van het jaar 2022 van de gemeente Venray gaat naar Mies Rutgering.
inderdaad de prijzen en ook inderdaad voor Finn, voor Jesse en voor Gabor. De prijzen voor de jeugdtalenten, ik zou zeggen, koester ze in Venray, want ja, ze gaan het toch doen, Europees of waar dan ook. En ja, het zijn de toekomstmensen en ik hoop dat inderdaad daarvoor de komende jaren ook nog dat Venray Gala er zal zijn. Dankjewel Joep, dankjewel jeugdtalenten. En die prijzen die komen allemaal van Amboom Brandmakers. En ik mag jullie vragen weer de zaal in te gaan. En dan vraag ik natuurlijk de man achter Amboom Brandmakers om bij mij de microfoon over te nemen. Want die gaat nu verder. Maries Amboom, presentator van het gala. Toen ik even weg was. Dankjewel Geert. Nou ja, als voorzitter hoor je nog opeens allerlei dingen hoe het in het verleden ging. Ik heb van de wethouder gehoord dat het niet veel werk is wat we doen. Dus is ook niet veel werk, zo gepiept. Van Joep gehoord dat je knopen moet doorhakken en mensen moet wegsturen. Gelukkig heb ik dat niet hoeven mee te maken, want ik herken wel in jullie verhaal het teamwork. Hè, want dit moet je natuurlijk nooit alleen doen. Dit moet je altijd samen met mensen doen. En ik heb het geluk gehad dat ik ben in 2006 was mijn eerste keer dat ik mocht presenteren. Ik denk dat ik in 2011, 12 voorzitter ben geworden. En sinds die tijd werken wij nog grotendeels met hetzelfde team. Dus dat zegt ook wel dat als je een goed team hebt en je bent op elkaar ingespeeld, dan kun je dit organiseren. En ja, wethouder, dan kost het iets minder tijd als je een goed team hebt. En ik gun het Sportgala van harte een nieuwe club die dit van ons gaat overnemen. Want ja, als er één moment is dat je afscheid neemt, dan is het als je 25 jaar bestaat. Daar hebben we trouwens al 3 jaar op moeten wachten, want door corona is het 2 jaar niet doorgegaan. Dus dit is voor ons ook het moment dat wij straks aan het eind van de gala zeggen van we dragen graag een stokje over. Ik ben in 2006 begonnen en Geert vertelde net over die raceauto. Hè? En ik weet dat ik, toen ik de bühne bijna opging, iemand mij aan de jas trok en die zegt van je mag alles zeggen vanavond, maar noem niet het woordje raceauto. Want volgens mij had de Schouwburg daar nog steeds een hartverzakking van een jaar later. Dus we mochten absoluut niet over de raceauto praten. Ik ga in mijn blok één prijs uitreiken. Dus de prijs voor de sportploeg van het jaar. Ik ga een bijzondere sportster even naar voren halen. Niet omdat ze een prijs wint, maar wel omdat ze toch wel iets heel bijzonders presteert. En nog steeds presteert. Maar ik ga beginnen met het thema van deze avond. Wellicht dat jullie dat in de media hebben gelezen. Maar het is de maatschappelijke waarde van sport. We hebben hier de hele tijd topsporters gehad. Er komen er straks natuurlijk nog een heleboel die echt op niveau presteren. En sporters hebben ook een maatschappelijke waarde. Dat vergeten nog wel eens. Hè? Maar sporters en sport kunnen heel veel dingen realiseren. Als het gaat om allerlei maatschappelijke vraagstukken is sport vaak onderdeel van de oplossing. En wij vinden dat heel belangrijk om dat ook eens een keer te benadrukken. Wat sport en sporters ook kunnen betekenen, gewoon in de samenleving. De meeste topsporters die zetten zich vaak ergens voor in, die hebben een goed doel, die hebben een foundation. En dat zie je wereldwijd, maar je ziet het ook in Nederland, ook bij ons dicht bij huis, dat sporters zich inzetten om iets te kunnen bereiken, om anderen ook een kans te geven, die misschien niet wat minder mogelijkheden hebben om zich te ontwikkelen, maar die toch een steuntje in de richting geven. En dat vinden wij heel belangrijk. Jullie zaten allemaal op een rood en groen kaartje, hè? Maar je zat nog ergens op. Dat is een flyertje. En ik wil eigenlijk vragen aan jullie om even je telefoon te pakken. Normaal vraag ik meestal om hem uit te zetten. Nu wil ik even vragen om hem aan te zetten. Dus zet hem even aan, voor zover je dat nog niet had uitgezet. Er staat namelijk een QR-code op dit flyertje. En ik wil jullie vragen om dat even te scannen en even je naam in te vullen. Dat is alles. Even de QR-code scannen, want je doet er jezelf voordeel mee. Kleine moeite. Scan even de QR-code. Dan kom je uit bij een veldje, of bij in ieder geval gevraagd wordt om je naam in te vullen en je mailadres. Op verzend duwen en klaar. Dan ga je namelijk het hele volgend jaar informatie ontvangen over sport in Venray, over leefstijl in Venray. En
vanaf 9 januari, dan weten jullie ook waarom het dat belangrijk is. 9 januari staan we hier namelijk opnieuw met een netwerkbijeenkomst, een nieuwjaarsborrel, symposium. En dan wordt er groot nieuws bekendgemaakt over de sport in Venray. Daar ga ik verder niks over zeggen, want dat is niet aan mij. Maar als je dit nieuws kent, dan word je zelf als eerste op de hoogte gebracht. Dat als allereerst. Dan maak ik van daaruit het bruggetje naar het leefstijlakkoord. Want daar zit die maatschappelijke waarde in. Venray heeft een aantal jaren geleden het leefstijlakkoord gesloten. En daar zitten, daar schrikt iemand volgens mij van, daar zijn 13 projecten aan verbonden. En ik noem ze even heel snel op. Dat is alle supermarkten in Venray die werken samen om kinderen gezond te leren eten, te helpen om gezond te eten. Is een project, het heet Gezonde Start. Dat als je op de wereld komt, dat je eigenlijk al zo snel mogelijk probeert om gezond op te groeien. Er is een project over valpreventie. De Multisportsclub vind ik zelf heel mooi, waar mensen met een verstandelijke beperking en mensen met psychische klachten samen sporten. We hebben jonge leefstijlambassadeurs. Bedrijven adopteren een jonge leefstijlambassadeur voor een school. We hebben de Leefstijlmonitor. Dat zijn allemaal bedrijven die samen een programma hebben ontwikkeld om met name werknemers van bedrijven om die fitter, gezonder en vitaler te laten zijn. Dus een vitalere werkvloer. Een leven lang lid, ook een mooi project, dat als je door wat voor reden ook, en dat kan dementie zijn, dat kunnen niet aangeboren hersenletsel zijn, maar dat je toch lid kunt blijven van je eigen sportvereniging. Al is het maar om daar een kop koffie te blijven drinken, dus dat je in ieder geval wel nog betrokken blijft bij de vereniging. Ook een heel mooi project. Opleidingen, besturen is ook proberen om jezelf te blijven ontwikkelen. Er zijn op de basisschool lopen leefstijlcoaches rond, is een project. Rookvrij zijn 2 projecten. We willen naar een rookvrije generatie, dus dat opgroeien in een rookvrije omgeving, dat vanzelfsprekend is. De leerlingen van Gildeopleiding die hebben een campagne en een lespakket gemaakt voor de basisscholen om niet te beginnen met roken. Dus niet stoppen met roken, maar begin niet met roken. Ik vind het leuk, want het is eigenlijk voor hun broertjes en zusjes dat ze die campagne hebben gemaakt. Er is een alcoholvrij drankje ontwikkeld door jongeren zelf. Met name ook om te stimuleren van nou drink ook alcoholvrij. En het laatste project is Human Energy. En dat gaan we 9 januari hier ook toelichten. En dat gaat erom van hoe kun je met alle energie die je met je eigen lichaam hebt. Als ik nou beweeg, en zoals jullie zien doe ik dat niet al te vaak. Maar als je beweegt, dan doe je... Ja, als ik die opmerking maak, krijg je altijd zo snel bevestiging van iedereen. Hè? Dank je wel, dames. Maar in ieder geval, die kinetische energie, hè, die kun je omzetten in stroom. En als je stroom, bruikbare stroom, en als je ziet dat er in Amerika bijvoorbeeld al wijken zijn die energie-neutraal zijn, door alle energie die in het fitnesscentrum wordt opgewekt, die wordt opgeslagen in een batterij, en de hele wijk heeft een energierekening van 0, omdat die gewoon opgevangen wordt. Het is geen fictie, dat gebeurt. Er zijn zo al allerlei projecten in de wereld waar mensen door te bewegen stroom opwekken die hun eigen energierekening omlaag brengt. Ja, dat gaan we 9 januari nader toelichten. Nou hebben wij een aantal sporters gevraagd Nee, ik ga het anders zeggen. De gemeente Venray Beweegt, heeft gezegd van wij vinden het heel belangrijk dat die projecten, dat we die kunnen koppelen ook aan topsporters en talenten en coaches, zodat zij ook hun maatschappelijke waarde kunnen laten zien. En ik heb een aantal sporters, talenten, trainers, coaches gevraagd, zou jij vanavond symbolisch een cheque willen uitreiken van €400? Ieder project krijgt €400 om daar het volgend jaar iets goeds mee te doen, waarmee de sporter dan kijkt of hij of zij daarbij kan helpen. Dus ik wil nu vragen voor het symbolische moment dat je die cheque in handen hebt. Dus een mooi rijtje met allemaal talenten, topsporters, coaches, om die cheque uit te reiken. En dan hoop ik dat iedereen er is. In ieder geval de aanvoerster van Oranje-Wit. Jij zat me net uit te lachen, hè, toen ik dat zei, hè? Ja, klopt. Zij zei al, moet je naar boven. Ja. Je weet dat ik je nog ga interviewen zo meteen, hè? Ja, oké, dan staat er nog een rekening open. Harma van Krij, onze handbalster. Waar ben je?
Ja. Gaat dat lukken omhoog? Ja, ga wel. Edward Linskes. Edward, had je de vraag net over jezelf gehoord? Zeg je? Nee, van die goal? Oké. Rudy Verhagen. En ik ga nu iemand noemen waarvan hij denkt, die ken ik toch wat minder uit de sport. Jacco Nabuurs van Asteria. En ik zal ook uitleggen waarom. Ik zei naar het project van de leefstijlambassadeurs. Er zijn allerlei bedrijven die adopteren dan op een basisschool een kind. Dat dan de mogelijkheden krijgt om iets te doen met leefstijl op de school zelf. En Asteria is een van de bedrijven die dat inmiddels heeft gedaan, zijn er meer. Maar ja, we zijn hier te gast, dus ik vond het leuk om Jacco als voormalig topsporter ook te vragen of hij een cheque wilde uitreiken. Stijn Brinkman van SV Venray. En jullie hebben net Gabor Friese al gezien. Mag ik nog een keer naar boven komen? De aanvoerder van Corona's, FC Corona's, Jordi Wismans. Amber van Heeswijk van Fortuna Sittard is Amber er helemaal achteraan. Ron van der Hof, je mag weer een keer naar voren toe. Mees. Mees, je hebt net gewonnen. Waar zit je? Kijk, steek even je hand omhoog. Is Mees al weg? Ah, dat is Mees. Mees, ja, we wisten pas vanmiddag dat je hier zou zijn, hè? Want het was even de vraag of je dat zou redden. Dus ik wil je vragen of jij ook even naar voren kunt komen. Schrik niet, je hoeft niet heel veel te doen. En, nou, weet ik niet, dat was nog een vraagteken of Leslie Barends er is, maar volgens mij heb ik haar niet gezien. Dus ik denk, om dit rijtje, we zijn nu met 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ik heb 12 checks. En mij lijkt het wel leuk om Ifiani, of jij erbij komt, als sporter met een beperking winnaar, want ook die doelgroep is heel belangrijk. Nou kom maar hier staan. We hebben hier nog meters over. Ja. Hey, jullie krijgen allemaal een cheque van, daar staat €400 op. Om misverstanden te voorkomen. Die is niet voor jullie. Die gaan we besteden en aan ieder project krijgt een cheque van €400. En ik ga met jullie nog graag in overleg hoe we er samen voor kunnen zorgen dat het geld op een goede manier wordt besteed aan dat project. En dan ga ik jullie dat nu even overhandigen. Nou, 12 sporters, topsporters, ex-topsporters, talenten, die zich gaan inzetten voor een van de projecten van het Leefstijlakkoord, waarmee zij in ieder geval hun maatschappelijke waarde laten zien en hun betrokkenheid laten zien om mensen in Venray, jong en oud, gezonder, fitter en vitaal te laten maken. Dus dat vind ik wel een applaus waard. Ik kom nog heel graag bij jullie terug om met afspraken te maken. Ik zou zeggen, neem die cheque mee. Ik kom binnenkort, na de jaarwisseling, ga ik even met jullie in overleg. Samen met Venray Beweegt hoe we deze cheques gaan inzetten. Of heb je al een idee? Rudy? Geen idee? Hij gaat weer naar een school. We gaan kijken welke school het gaat worden in de gemeente Venray. Dan gaan we naar een school toe. Ron, heb jij een idee? Want jij hebt ook al na kunnen denken. Kunnen denken, maar goed, we gaan er een hartstikke goed project voor vinden, denk ik. En ja, het is een hele hoop geld wat hier in de maatschappij gestoken kan worden. Het is inderdaad een heleboel geld. Het is geld dat via de gemeente Venray beschikbaar komt, want het is allemaal van het Leefstijlakkoord. Hey, ik wil jullie hartelijk danken dat jullie in ieder geval symbolisch nu die cheque
gaan geven binnenkort aan een van de 13 projecten, 12 projecten. En wij gaan dat, jullie hebben net gescand die QR-code. Hè? Als je dat gescand hebt, dan kun je ook gaan volgen hoe zij, deze toppers allemaal, hoe zij dat geldbedrag gaan besteden aan een van die projecten. Dankjewel allemaal. Dankjewel. En terwijl zij terug naar een plaats gaan, wil ik eigenlijk zeggen, even terug naar de actieve sport. Jullie zijn bijna allemaal sporters of hebben ooit gesport. Hè? Ik doe het even heel voorzichtig. Ik wil aandacht vragen voor een atlete uit deze gemeente. Ja, misschien geloof je niet, ik heb vroeger ook atletiek gedaan. Ja, jij lacht niet meer, hè? Nee, jij lacht niet meer. Ik deed vroeger 10-kamp. Dat zijn 10 onderdelen die je dan doet. En dan ben je vooral heel explosief, sprinter. Dus wij vonden het altijd, als je maximaal 1 rondje over de baan had gelopen, dan was het klaar voor die dag. Hè? En meestal deden we 100 meter sprints en dan 10 minuten pauze op de grond liggen. En dan zag je al die lange afstandlopers, die zag je dan zo voorbij komen. Zo, wat zijn die nou eigenlijk aan het doen? Maar je hebt het ook in de overtreffende trap. En dat bedoel ik niet nog korter, maar nog langer. Er zit in deze zaal een jonge dame, die heeft, en ik weet niet of het lijstje inmiddels nog compleet is, hè, want volgens mij komt er iedere week een wedstrijd bij. Zij heeft 75 halve marathons gelopen. Ja, denk eens voor. Ze heeft 75 keer een 10 kilometer gelopen. Als het klopt heeft ze 46 marathons gelopen. 2 ultralopen van 50 kilometer. En 2 ultralopen van 60 kilometer. En binnenkort gaat ze haar 300ste wedstrijd lopen. Dus tel je eens even in je gedachten al die kilometers achter elkaar, hoeveel dat is. Nou, dat leek ons eigenlijk wel een heel bijzonder moment. Om toch even stil te staan bij een sporter die niet genomineerd is. Maar die vinden wij toch wel een fantastische prestatie levert door dit al ruim bijna 20 jaar doet ze wedstrijden. Ik wil graag naar voren vragen Gerda Peters van ATV Venray. Gerda, als ik naar dat lijstje kijk, dan ben ik al moe zonder dat ik 1 meter gelopen heb. Hoe krijg je het voor elkaar? Weet ik niet. Het is een kwestie van trainen en bevangen zijn van, denk ik. Ja, maar loop jij iedere dag? Nee. Ik ben in 2001 begonnen. 4 keer 2 minuten voor de conditie. Hè? En in 2003 heb ik de eerste wedstrijdjes gelopen. 2005 was de eerste marathon. Ja, nou het resultaat heb je net verteld. En ik hoop dus over per maand, ik tel dan die ultralopen maar bij de marathon. Dan tel ik die als gewone marathons. En dan zou ik mijn 50ste marathon lopen in maart van komend jaar. Waar doe je dat? Oei. Dat heb ik proberen geheim te houden, maar ik kan het vertellen. In de jaren, dit is niet vanzelfsprekend eigenlijk zo gegaan allemaal, maar ik ben in 2005 heb ik in Berlijn de eerste gelopen. Toen ik 65 werd, kwam nog met 2 van die Six Stars erbij, New York. Een jaar later was het Londen. Afgelopen jaar was het Boston en Chicago. Dus ik ga nu mijn Six Stars lopen. We kunnen er een quizvraag van maken, maar waar? In Tokio. In Tokio. Als het doorgaat. Als het doorgaat, ligt dat aan de wedstrijd of aan jou? Hopelijk niet aan mij. In januari begin ik aan mijn hoofdprogramma en dan
in maart, als alles volgens de regels verloopt dan, want je weet het nou niet met corona, met vliegen en dat allemaal. Maar dan hoop ik hem inderdaad mee naar Venray te nemen. Nou, fantastisch. Want dan zul je denk ik de eerste in Venray zijn, hè? Ik denk het wel, ja. Ik vind het ook mooi dat jij zegt, ja, die 60 kilometer tel ik gewoon als marathon mee. Die 20 kilometer meer, dat boeit toch niet, hè? En die 2 lange lopen, dat waren 2 keer in Bottrop in Duitsland, 2 keer 50 kilometer. En ik heb 2 keer 60 gedaan. Hey, we hadden straks mensen die zeiden, ik reis de hele wereld over voor wedstrijden. Hè? Jij doet het ook, maar volgens mij loop je ook de hele wereld over, als ik dit allemaal bij elkaar optel. Hè? Hoeveel kilometer is dat? Heb je ooit geteld? Ik ben nog niet aan het tellen, maar ik wil ze wel gaan tellen. Tenminste, wat ik aan wedstrijden loop. Want ik heb een paar jaar geleden, voor corona, liep ik 3 of 4 marathons per jaar. Anders kun je die hele rij niet halen. Klinkt bijna als een opgave die je zelf hebt opgelegd, hè? Nee, ik vind het heerlijk en ontspannend. En ik kijk daar gewoon op. Ik vind het gewoon heerlijk om te doen. Dat mag ik hopen dat je dat, als je dat lijstje ziet. En jouw trainer is er ook bij, of niet? Is jouw trainer ook aanwezig in de zaal? Ja, mijn eerste trainer is in de zaal. Waar ik dus 4 keer 2 minuten mee geoefend heb. En die heeft tegen mij verteld toen, het eerste jaar dan mag je geen wedstrijdje lopen, maar dat kon ik ook helemaal niet, want wij puften allemaal. Maar 2003 was dus trainen en dan heb ik 2 kleine wedstrijden gelopen. En nu heb ik pas geleden dus mijn 300ste wedstrijd dan ook gelopen. Maar Wim zit daar en dat was toen mijn trainer. Wim Kroijmans bedoel je, ja. Ooit volgens mij vrijwilliger van het jaar, hè? In een verleden, kan ik me herinneren. Ja. Ja, daar heb ik nog wel een verhaal over. Hey, ja, schaam je niet, Wim, dat komt wel goed. Hey, dus tegen iedereen, als je met 4 keer 2 minuten lopen begint en je bent moe, dan wil dat niet zeggen dat je geen marathon kunt lopen. En het was dus eigenlijk 3 maanden voordat ik 50 werd. Dus kun je 21 jaar ben ik nu aan het lopen. Ja. Dan gaan we dus niet verklappen hoe jong dat je bent. Hey, Gerda, we hebben nog een leuke verrassing voor jou als dankjewel van de Sportgala. Voor al jouw fantastische prestaties en veel succes om die cyclus rond te maken. Succes in Tokio. Ja. Ja, Wim, je kwam net even door mijn gedachten, want ik vroeg me af in al die sportgala's die ik meegemaakt heb. Want ik heb ze gepresenteerd in de Schouwburg en toen hebben we een aantal jaren geen sportgala gehad. En toen hebben we er in 2012 volgens mij 2 gehad. Eentje in het voorjaar en eentje in december. En toen zijn we ook uiteindelijk hier bij eerste instantie Asteria, daarna Zeil 7 beland, waar we nu zijn. Maar toen hadden we 2 jaar op rij een boksring. Misschien dat sommigen zich dat nog kunnen herinneren. En daar werd ook echt gebokst als demonstratiesport. En dat was natuurlijk fantastisch, want die mensen die op de eerste rij zaten, die zaten helemaal onder de zwedende spuug van die boksers. En ik zie nog die hele eerste rij naar achter deinzen als er weer iemand in de touwen hing. Dus dat hebben we volgens mij ook maar 1 keer gedaan. En toen hadden we zoiets van, dat moeten we niet nog een keer doen, zo'n evenement. Maar volgens mij was dat jaar, Wim, dat was in de Zenit, hè? Dat was in de Zenit, ja, we zijn 1 jaar in de Zenit geweest, hebben daar een bokswedstrijd georganiseerd. Ja, ook heel bijzonder. Ik ga door naar de sportploeg van het jaar. En ik zou graag de aanvoerster van Oranje-Wit, de aanvoerder van SV Venray en de aanvoerder van de Krones graag even naar voren willen hebben. Ja, jullie stonden hier net al, hè? Hey, het blijft, sportgala vind ik altijd met die prijzen, het is een beetje appels met peren vergelijken. Hè? Jullie zijn alle 3 kampioen geworden. Ik weet in ieder geval dat jullie op een niveau spelen waar je nog nooit gespeeld hebt. Ik weet dat jullie op een niveau spelen waar je nog nooit gespeeld hebt. En bij jou moet ik gokken. Ook? Ja, voor ons team is het wel een niveau, zeg maar, wat ontstaan is uit vrienden. En nu gaan we eigenlijk wel heel goed met z'n allen, dus is wel leuk. Ja. Is wel leuk, zegt hij dan. Venray kampioen in de eerste klasse. Korfbal kampioen in de hoofdklasse, nu in de topklasse. En de zaalvoetbal kampioen in de hoofdklasse. Zeg ik dat allemaal goed? Oké.
Waarom vind jij echt dat jullie de prijs moeten winnen? Oeh, dat vind ik een goede vraag. Nou ja, ik denk dat wij überhaupt als vereniging al heel trots zijn op dat we de topklasse gehaald hebben. Voor eerst in de geschiedenis ook van de club. En nou ja, dat we hier al mogen staan is voor ons denk ik al heel mooi dat het ook gezien wordt door Venray. Ja, en wie het mag winnen, dat vind ik heel moeilijk. Wat jij ook zegt is denk ik appels met peren vergelijk. Dus maakt niet uit. Maakt niet uit, maar voor jullie is het al dat jullie genomineerd zijn hier staan. Dat is, oké, dan is dat duidelijk. Ik schuif even op. Staan jullie nou op een plek waar je nu staat die je verwacht had? Ja, zeker. Ja, middenmoot. Misschien ook wel wat iets hoger mogen staan. Maar nee, dat had ik zeker wel verwacht, ja, deze positie. Hoe groot was de hunkering om te promoveren? Ja, dit was ook wel groot, ja. Ja, ik denk dat we er met die jaren met corona ook al tegenaan aan het hikken waren. Toen is het net niet gelukt, omdat de competitie werd gestopt eigenlijk. Maar ja, dit afgelopen jaar moest het dan zo zijn. En ja, we zijn eigenlijk dik kampioen geworden. We hebben ook nog uit bij de nummer 2. Volgens mij 4 wedstrijden voor het einde, dus dat was dik verdiend. Ja. En dat stipje op de horizon, ligt dat hoger dan het niveau waar jullie nu spelen? Ja, misschien wel. We hebben dat wel altijd ook gezegd. En ik denk dat we ook als ploeg eraan toe waren om een niveau hoger te spelen. Maar ja, ik denk dat we ook in deze klas laten zien dat we goed mee kunnen. Dat we voor niemand bang hoeven te zijn. En ja, misschien als we hier nog misschien een jaar in oefenen, om het zo maar even te zeggen, dat we dan ja, misschien nog een stapje kunnen maken. Maar misschien is dat een droom, maar ik weet het niet. Maar ik denk dat het er wel in zit, misschien. Ja, dan staan jullie misschien over een aantal jaren hier weer, als je gepromoveerd, als er dan een sportgala is. Hè. Maar de wethouder gaat zich er sterk voor maken, dus ik heb er alle vertrouwen in. Jordi, ook kampioen geworden, je zei net vriendenteam. En het gaat eigenlijk best wel lekker. Dat klinkt zoiets van, oh, dat gaat wel lekker. Welke ambities hebben jullie? Nou, de Corona's is ooit opgericht als vriendenorganisatie, zeg maar. Heel erg mooi, supergoed initiatief. Met volgens mij 2 of 3 teams. En nu staan we met 9 teams misschien wel, of 10. We zijn een grote club aan het worden. En we hebben gezegd met een paar gasten die graag zaalvoetballen van kom, we maken een leuk team samen. En ja, dat gaat nu eigenlijk wel heel erg goed. En onze ambitie is gewoon altijd zo hoog mogelijk, want anders, ja, zo fanatiek zijn we wel. En nu staan we weer bovenaan. Dus dan kunnen we landelijk gaan het ene hoogste niveau halen van Nederland. Met een vriendenclubje wat nooit traint. Dus dat is wel leuk. Ik wilde net zeggen, dat zou wel heel veel training vragen, maar nee dus. Hey, maar volgens mij zijn er ook spelers van SV Venray. Mag dat? Ja, meestal gaat dat... Stiekem? Nee, dat gaat goed in overleg. Sinds vorig jaar volgens mij doet onze trainer en bestuur van ons samen met Venray, de trainer en het bestuur, gewoon open en eerlijk overleggen. En die jongens geven ook aan van ja, wij voetballen ook graag in de zaal. En ja, als je bezig bent met het spelletje, dan lijkt me dat wel goed, zeg maar. Dus dat is fijn, dat het kan. Dus eigenlijk mede dankzij jullie is Venray vorig jaar gepromoveerd? Nee, dat niet. Nee, gewoon een goed team. We hebben een goed team. Gewoon een goed team. Speel jij in de zaal? Ja, ik speel ook bij Jordi. Ja, dat is het wel. Ja. Dus je hebt eigenlijk al 2 keer kans om te winnen. Als ik goed, ja, zo gaat dat. Hey, jullie bestaan binnenkort 50 jaar. Ja. Wat hoop je dat jullie in dat jubileumjaar waar jullie gaan eindigen? Nou ja, dus we zijn in de zaal nu stopklasse. En daar doen we in de middenmoot mee. En dat is ook wel een beetje waar we voor willen strijden. Dat we in ieder geval in de topklasse kunnen blijven. En op het veld staan we nu bovenaan. En nou ja, het zou natuurlijk super mooi zijn als we daar ook naar de topklasse kunnen. Dus dat is denk ik wel de ambitie die we hebben. Ja. Denk je dat ooit de finale op het Nederlands kampioenschap... Volgens mij zeggen ze allemaal ja. Dat ooit ook door Oranje-Wit wordt bestreden? Oeh, ja, dat zou wel super mooi zijn natuurlijk. Maar we merken nu nog wel echt dat de ploegen in de topklasse die bovenaan strijden, dat is voor ons echt nog wel een stapje te hoog. Maar daar leren we wel heel veel van. Dus wie weet ja, nog een seizoen extra en misschien dat we dan wel die stap kunnen maken. Volgens mij is het nog een redelijk jong team, of niet? Ja, op afstand wel, dames. Ja, dus we hebben ook wel vorig seizoen een aantal meiden zijn gestopt. Dus ook wel een redelijk nieuw team. Dus daar zijn we ook al redelijk nog mee aan opbouwen. Ja. Dus nog perspectief genoeg. Ja, oké. Edward, ik wil je nog een keer vragen om bekend te maken wie van deze 3 kampioenen zich dit jaar sportploeg van de gemeente Venray mag noemen.
En als het goed is, krijg jij een envelop. En daar staat, of een envelop, een briefje, daar staat de winnaar op. De prijs Sportgala van het jaar 2023 van de gemeente, of 22 van de gemeente Venray gaat naar het eerste voetbalteam van SV Venray. Mag ik de voetballers van SV Venray naar voren vragen? En volgens mij zijn jullie met een hele grote club, dus kom maar even naar het podium toe alsjeblieft. Nee, blijf lekker staan. Waarom? Ze komen allemaal... Ja, dan komen al gezellig bij mij staan, ja. Het zijn allemaal voetballers. Ja. Lachen ze je uit? Ja, ik denk het wel. Hey, dat ga ik niet herhalen. Dit ga ik niet herhalen. Nee. Hey, mannen, proficiat. Jullie hebben net de aanvoerder gehoord, hè? Wie verwacht dat jullie over een seizoen of 2 1 niveau hoger spelen? Oh, zo. Edward, ja? Met dit team zouden moeten. Als ze bij elkaar blijven, vind ik dat het zo moet. Ik vind dat ze nu al te laag staan. Hun staan al 3 jaar bij elkaar in principe en altijd wat versterkingen. En als je toch ziet wat ze zelf zeggen, we kunnen goed meedoen, maar goed meedoen is niet alles. Kijk, die lat wordt in één keer heel erg hoog gelegd. Edward, ga je wel eens kijken naar de boys of niet? Ja, toevallig afgelopen tegen Kamp ook ben ik geweest. En, ja, goed, een hele goede tegenstander, maar Venray als team, voor het eerst als team echt de wedstrijd naar ons toe getild. Normaal als individueel, maar deze wedstrijd was echt puur als team. En ik denk dat ze daar heel veel mee kunnen bereiken. Mannen, proficiat met jullie prijs. Als ik Edward mag geloven en jou een klein beetje, dan staan jullie hier binnenkort weer. Corona staat hier in de toekomst ook weer. Ja, en jij staat hier met jullie team misschien over een jaar of 2 ook weer als finalist voor het landskampioenschap met dit bijzondere gezelschap speelsters van Oranje-Wit. Hey, hartelijk applaus voor deze 3 kampioenen. Dankjewel. Jullie moeten straks maar even vragen aan de dames waar ze het over hebben, want dat ga ik niet herhalen. Ik ga mijn blok afsluiten. En eigenlijk zou nou Leon Aerts zijn gekomen. Want hij heeft ook een sportgala gepresteerd, een aantal jaren. Maar Leon is helaas ziek. Dus dat betekent dat Rijn, Geert en ik het onderling nog verdeeld hebben, de laatste 3 blokken. Dus dat betekent dat ik zo meteen nog even terugkom. Maar dat ik eerst nu aan Geert wil vragen of hij verder gaat met het programma. Tot zometeen. Ik heb niet kunnen oefenen, hè? Nee, inderdaad, dat kan gebeuren als mensen ziek worden. Dan moet je dan op het laatste moment ook nog maar eventjes laten zien dat jij dat graag doet. En ik doe dat graag. Want ik mag de prijs uit gaan reiken aan de sportvrouw van het jaar. En er zijn 3 genomineerden en die wil ik dan alle 3 eerst naar boven roepen. Dat is handbalster Harma van Krij. Amber van Heeswijk als Fortuna Sittard speelster. En de laatste, heb ik begrepen, is er niet. Die hebben we wel uitgenodigd, maar om een of andere reden is ze er niet vanavond. Hi. En dat was Britt Jansbeke, de dame die bekend is in de motorsport.
volgens mij uit Wansum of die kant, maar heel zeker weet ik het niet. Ze is vanavond niet bij ons op een sportgala. Maar gelukkig wel 2 andere dames die zich hebben al laten zien zojuist. Maar ik ga eerst eventjes vragen, hoe gaat het bij Fortuna Sittard? Ja, goed. Ja, het gaat zijn gangetje en we doen lekker mee in de top. Dus dat is helemaal goed. Ja, want op een zaak waar ik werk, daar hebben we een meisje die heet Nouwe. Ken je die? Aniek. Aniek? Ja. Een Nederlands team, hè? Ja, die ken ik. Ja. Daar wil je ook een keer naartoe? Zeker. Nou, maar dat is ook nog een hele weg, hè? Want als ik dat zo zie, die dames die moeten natuurlijk ook gigantisch veel doen. En jij natuurlijk ook flink voor vechten. Hoe lang heb je er heel veel gedaan voordat je bij Fortuna zat? Ja, ik ben op mijn 4e begonnen bij het voetballen, bij de jongens. En dan heb ik tot afgelopen jaar bij Duitsland gespeeld, bij Borussia Mönchengladbach. En sinds dit jaar bij Fortuna Sittard. Je spreekt tegenwoordig een goed Duits woordje dan? Ja, wel redelijk. Ja. Ja, dat is mooi, want het is natuurlijk zo als je als 4-jarige begint met voetballen. Allemaal tussen de jongetjes als enige meisje of meerdere meisjes? Vaak wel als enige meisje, ja. En was dat moeilijk? Nee, dat heb ik nooit zo ervaren. Ja, de jongens zagen me ook vaak gewoon als een van hun. En ik heb er ook echt wel goede vrienden aan overgehouden. Dus ja. En die zijn nooit bij Fortuna gekomen, hè? Nee, jij wel. Fortuna Sittard, applaus inderdaad voor Amber van Eeswijk. Dan ga ik eventjes naar die kant lopen. Ik kom eventjes bij Harma. Harma, ik zag jou inderdaad met een brace. Dat is nog niet zo heel lang geleden gebeurd, hè? Nee, op het EK in november. En dan ging het helemaal mis? Nou, het kon erger. Dus. Het kon erger. Heb je vaker blessures gehad? Ja, vooral mijn enkels, maar dat viel allemaal wel mee. Dus. Ik heb gelezen dat ook jij zo'n beetje Europa wel doorreist. Het ging goed in Slovenië, is dat hier? Ja, klopt. Daar heb ik 3 jaar gezeten, afgelopen 3 jaar. En bij welke ploeg was dat? RK Krim. RK Krim, oké. En hoe is jouw afgelopen jaren lang gegaan, ondanks deze, die naast bestaat dan? Ja, met Krim op zich wel netjes. In de Champions League redelijk geëindigd. En kampioen geworden in de Liga. Beker ook gehaald. En nu ben ik weer bij Borussia Dortmund in Duitsland. En ik mocht dus met het Nederlands team mee naar het EK, maar dat liep een beetje anders dan gepland helaas. Al zijn ze wel 60 geworden, dus dat was wel netjes. En een WK-ticket voor komend jaar veiliggesteld. Jij spreekt ook Duits? Ja. Goed, ja, ze zien wel van het Nederlandse naar het Duits. En daar zitten toch ook die ploegen met voetballen vaak inderdaad. Als ik dat, en over de grens zijn ze nog niet zo heel ver te vinden. Ik ga toch eventjes kijken, want ik vind het heel interessant. Want in 2005 had ik een softbalspeelster, die werd sportvrouw van het jaar. En zo zie je maar welke sport dat het ook gaat. Het maakt niet uit als je maar gewoon goed je best doet. En jullie zijn een paar toppers en ik wil jullie dan ook de prijs gaan uitreiken. Daar stond ik eigenlijk voor bij Leon, maar dan mag ik het briefje dan aannemen van Truus. En maar mag ik dan kijken wie dat gaat winnen. De prijs voor de sportvrouw van het jaar 2022 van de gemeente Venray gaat naar Harma van Krij. Gefeliciteerd. Dames, heel veel succes voor de toekomst wat de sport betreft. En ik hoop dat jullie ook heel verder gaan komen als nu. Dankjewel. De sportvrouwen van Venray. Ja, ik zei al, we hebben het een beetje moeten verdelen omdat Leon er niet was. En dit gaat in principe gewoon lekker verder, want ik nodig Rijn Wortelboer weer uit, dacht ik. Hè? Nee, eerst Maurice. Oké, Maurice eerst voor de sportman van het jaar. Maurice, dan krijg jij hem weer. Dankjewel. Ja, ook voor mij is het even anders, want we hadden het anders bedacht. En ik heb de eer om met een leeg podium om te gaan. Ja, dat is ook weer eens wat anders, want we hebben 3 genomineerden. En
die hebben eigenlijk alle drie een hele goede reden waarom dat ze niet hier kunnen zijn. Mike Teunissen, want vanavond is het Nationaal Wielergala. En ja, hij moet keuzes maken. Ik snap niet dat hij daar naartoe gaat, maar in ieder geval, hij heeft de keuze gemaakt om naar het Wielergala te gaan. Maar Mike won met Jumbo-Visma de eerste etappe van de Ronde van Spanje, onder andere in Utrecht, de ploegentijdrit. En een dag later reed hij in de rode leiderstrui, nadat hij ook al, zoals jullie weten in de Tour, die gele leiderstrui had. Stijn van Gassel, de keeper, hij kwam straks ook terug bij de quiz. Hij stopte met Excelsior, want dat was de quizvraag, stopte hij de beslissende strafschop, waardoor Excelsior promoveerde. Ik zat pas te geleden televisie te kijken en er was gewoon een hele serie over gemaakt over die wedstrijd. Dus dat vond ik wel heel bijzonder zo, om dat te zien. Maar Stijn is op trainingskamp met Excelsior, dus ja, snap ik. En Nick Verstegen, die hadden we wel hier verwacht, maar Nick die, heeft zich vanmiddag ziek gemeld. Die voelde zich niet fit. En die wilde jullie allemaal niet besmetten, dus dat kon ik wel waarderen. Dus hij is er niet. Maar we hebben wel één iemand aanwezig die we zo meteen ook nodig hebben. Jacco van Asteria. Ik wil jou vragen om op dit bijzondere lege podium bekend te maken wie de sportman van het jaar 2022 van de gemeente Venray is. En dan ga ik daarna even verder. Probeer het wel een beetje spannend te maken. Ja, is goed. Ja, het is zeker bijzonder om hier te staan. Ik ben wel blij dat we geen rechtstreeks lijntjes gaan doen allemaal, want dan maakt het heel spannend. Juich niet te vroeg. Nee, Oké, wacht wel. Nou goed, ik ga het bekendmaken. Prijs Sportman van het jaar 2022 van de gemeente Venray gaat naar Stijn van Gassel. Blijf nog even hier, Jacco. Want ik wil ook nog even een dankjewel zeggen. Want wij vieren een jubileum, 25 jaar Sportgala. Iedereen die wel eens iets georganiseerd heeft, zeker een sportgala, weet dat je dat niet kunt doen als je geen partners hebt die je daarin ondersteunen en meedoen. En wij werken al vele jaren, ik denk al sinds 2013 of zoiets, 14, zijn wij te gast bij Asteria, nu zaal 7. Jullie stellen al die jaren dat ter beschikking aan de Sportgala om in deze prachtige ambiance dat te mogen organiseren. Dat stellen wij zeer op prijs, want ja, we hadden de Schouwburg, we hebben nu zaal 7. Het zijn gewoon prachtige omgevingen om zo'n Sportgala te organiseren. En ik wil eigenlijk aan jullie vragen een applaus voor al die jaren die wij de steun hebben gekregen ook van jou. En je zei net, we gaan geen lijntje leggen. Hè? Dat hebben we niet geoefend. Maar als het goed is, is de schoonvader van Stijn van Gassel aanwezig. Klopt dat? Ja, kijk. En heeft de schoonvader een telefoon bij zich? Ja, oké. Staat daar het nummer in van jouw schoonzoon? Oké. Want we hebben gezegd dat als het nodig is, dat we hem even gaan bellen. En misschien dat ik de microfoon erbij kan houden, als jij hem belt. Want dan mag jij hem vertellen dat hij de sportman van het jaar van de gemeente is geworden. Dan ben ik benieuwd of hij opneemt als jij belt. Hey Stijn. Yo. Je bent geworden, jongen. Ja? Ja. Vertel even dat hij live zit in de uitzending. Ja. Stijn, ik sta hier op het podium en je bent live in de zaal nu, dus ik denk dat je wel wat dingen gaan vragen. Oké. Ja? Mooi, dankjewel allemaal. Ja? Kunnen jullie dat horen eigenlijk, of niet? Oh. Stijn, je spreekt nu met Maurice Ambaum via de telefoon van je schoonvader. Proficiat, waar ben jij nu? Ja, dankjewel allereerst. Ja, ik zit nu thuis op de bank, zit ik nu eigenlijk. Ik heb net gezegd dat jij een mega zwaar trainingskamp hebt. Ja, die heb ik achter de rug, dus dat klopt wel dat het mega zwaar is geweest. Ja. Maar ik heb vandaag weer 2 keer moeten trainen, dus ik was erg laat thuis. Dus vandaar dat ik ook niet aanwezig kon zijn bij het gala helaas. Hey, hoe vind je dat je sportman van het jaar van de gemeente bent? Ja, ik vind het wel een enorme eer natuurlijk. Eigenlijk 2 of 3 jaar geleden ben ik ook genomineerd, dat heb ik hem helaas niet gewonnen.
En dat is nu wel, ook wel een mooie begroting op het afgelopen jaar wat ik persoonlijk en natuurlijk met Excelsior heb behaald. En ja, dan is het wel extra mooi dat je vanuit de gemeente Venray ook die prijs mag winnen. Ja. Hey, de prijs is aangeboden door Asteria Zaal 7. Ik heb hier een mega trotse manager staan. Die heeft jouw prijzen nog in de hand. Maar vertrouw je je schoonvader als we hem de prijzen meegeven? Dat is wel een lastig, hè? Ja, dat is je dat is je schoonvader. Ja. Nee, maar nee, ik vertrouw hem zeker op, want we hebben ook een goede band samen en hij volgt alles. Hij heeft in Rotterdam bij wedstrijden of uitwedstrijden, dus nee, ik vertrouw hem met volle 100%. Oké, nou dan geven we hem de prijs mee. Stijn, dankjewel en succes op je trainingskamp. Hey, schoonpapa, dan mag jij de prijs in ontvangst nemen en dan ga ik ervan uit dat hij een keer bij Stijn terechtkomt. En dan dank ik dat jij even namens Stijn hier bent om de prijs in ontvangst te nemen. Dankjewel. Oké. Ja. Jacco, jij ook bedankt. En ja, misschien dat hier volgend jaar een andere club staat. Wie weet. We wachten af. Dat is het beste antwoord dat je kunt geven. We wachten af. Hey, we zijn nu aan het eind gekomen. En dan gaat Rijn Wortelboer is begonnen. En die maakt de cirkel ook rond. Ja, ik sloot ook het eerste sportgala af. En dat mag ik nu weer doen met het 25e sportgala. Ik dank u allen voor uw aanwezigheid hier. U mag straks nog eventjes fijn napraten in de foyer. Onder het genot van een drankje. Maar voordat we gaan wil ik eerst alle prijswinnaars nog een keer op het podium hebben voor de groepsfoto. Alle prijswinnaars. Als het goed is, moet de zaal dan bijna leeg zijn. Volgens mij had SV Venray ook gewonnen, of niet? Waar blijven die nou? Durven ze niet meer. We hebben een plaats zat hier, hoor. Een muurtje van 2 meter. Breed. SV Venray moet dat toch gewend zijn met een groepsfoto te maken. Oké, allemaal hartelijk dank en graag tot zo meteen in de foyer.